En dit jaar gaan we zeggen, we gaan met elkaar het nieuwe schooljaar binnenglijden. De squallen in het Noorden binnen we begoen. En op CBS de Wienroos in Waterswoord wordt dit alle jaren grut vierd. Dit jaar gliedje de leerlingen letterlijk het nieuwe squallier in om haar een sat te rieden op het komende squallier. Master Arnoldus van der Werf hier de eer om als eerste te gliedjen. Ik ben 2 keer door de dingen in de West. Hoe wie je dat? Kijk eens even. Wierd. En het schoen is net zo lekker in eigen, maar verder is het wel leuk. Hij had dus wat zin in het squallier. Ja, zeker, ja. Ja, ik had er zin in. Ik ben er klaar voor, dus ik hoop dat er bijna direct zin in aan. Wel leuk. En jullie kunnen je omkleden Ja, echt leuk doe ik. Ja. binnen school. En vind je het ook leuk dat het zo begint? Ja, heel leuk. Want wat doe je hem je Joet? Buikglijbaan hebben we hier op school staan. En dan maken we om de beurt met groepen met behoorden buikglijbaan herinneren of al je kunstjes doen en zo. Ik ben er ongeveer 3 keer van aangegaan vast. Ik was er wel om de beurt. Het is wel grappig, maar aan het begin lijkt nog vol met schoen op. Nou, we kunnen toch niet allemaal tegelijk omkleden binnen in school. In de toiletten, dus we moeten toch even wachten hier en daar. Leef je? Nee, squallier. Ja, Wat vind je ervan? nou ja, ik ben benauwd. Hoe Nee. het squallier rent. Ja, Hoe is het dus nou in groep 8, laatste jaar? Wat verwacht je ervan? Hast er een beetje zin in of zei je van ik wil zin in een weekje lange vakantie? ja, de weekje lange vakantie, ik wil leuk west. Maar ja, ik wil zin in. Wat verwacht je van dit hier? Net volle. Gewoon Krijgt zoals vorig hier? ja, oren ding weer. Want hij in onze 4e klas hebben we al heel veel geleerd. En dan gaan we wel leren. En dan komen we wel wat anders leren nou. Dan wens ik je hem heel veel succes in het na hier. Ja, dank u wel.